Je klimt met z'n allen in een boom. En dan gaat iedereen heel hard aan die boom schudden. En dan, soms val je eruit. Maar als je blijft zitten en je doet het met z'n allen, dan heb je een waanzinnige tijd. En jullie zitten in een studentenvereniging? Ja, absoluut. Ja. En wat voor studentenvereniging zitten jullie? Osiris. Osiris. Studentenvereniging Osiris. Joven, wat heet het? Studiegenootschap Trias Politica. Jullie hebben ook een ontgroening moeten doen? Ja, klopt. Ik mag niet zeggen wat het is. Ik mag wel zeggen, ik kom uit Leiden, dus ik weet wel wat ontgroeningen zijn. Hij valt reuze mee. Inauguratie, ja. En ontgroening, dat is het niet meer, hè. Dat vind ik ook een vervelend woord. Ik heb het al moeten doen en het is heel gezellig. Studenten hebben niks te vrezen voor een ontgroening of de kennismaking. Je hoort al die verhalen online, maar hier is het niet zo erg hoor. Je hoort natuurlijk al die verhalen van Vindicant, maar hier in Leeuwarden is het echt, het gaat meer om elkaar leren kennen en het gezellig hebben met elkaar. Heeft daar een goed antwoord op, denk ik. Nee. Bij Osiris in ieder geval niet. Daar zit ik bij. Zeker niet. We zijn een studiegenootschap, dus wij doen niet aan de groeningen en niet aan verplichtingen. Je kan je gewoon aansluiten bij ons. Als jij geen zin hebt om een keertje een weekje te komen, is dat helemaal prima. Waarom hebben jullie Leeuwarden gekozen als studentenstad? Ik vond Groningen te groot en Leeuwarden is toch net iets meer ons kent ons en dat vind ik toch wel gezelliger. Er wonen heel veel studenten hier. Je kan lekker uitgaan met elkaar, hartstikke gezellig. Wat je mist, soms in andere steden, dat heb je hier wel echt. Leeuwarden is een underrated studentenstad. Mensen denken van, oh Leeuwarden, daar is geen drol te doen. Het is toch wel gewoon best leuk.